paal roepen. En daar zijn ze weggeschoten door Marianne Hoeven. Kijk, daar gaan ze, kijk, daar gaan ze. Oh, dat is mooi. De prikkels en de knuffels die je krijgt. Dat is ook geweldig en daar doen we het ook wel voor. Ja, ja. Het is gewoon heel belangrijk dat deze kinderen dat ze de kans krijgen en dat ze daarin begeleid worden, gestimuleerd worden. Soms zijn ze een beetje bang of ze denken misschien ik kan het niet. En door ze de veiligheid te geven van alles is goed, je bent goed zoals je bent. Ja, hopen wij hier vandaag een hele mooie dag te beleven. Jongens en meisjes, hebben jullie er zin in? Ja! Nou, dan gaan we snel aan de start. Huppel op de plaats. Kom op! Spring hoog! Ik wil juffrouw Toos en de andere meesters en juffen bedanken voor al hun harde werk. Want ze hebben jou geholpen. Ja, de trainingjuf en alle juffen en meesters en zelfs juffrouw meester Kevin die mee ons gaan trainen wil ik bedanken. Oh, lekker warm worden. Ja, de laatste! En ze zijn hartstikke enthousiast. Dat zouden ze eigenlijk elke dag willen doen, dat hardlopen. De kinderen bij ons op school van Arcadia, die zijn toch meer beweeglijker en dit is een goede manier om hun beweging ook goed te kunnen te reguleren en daarna ook weer goed te kunnen leren. Ja, ik denk dat het wel goed is dat er een aparte run is, omdat ze kunnen zich daar helemaal zichzelf in zijn. Dus dat is goed en ik denk dat meerdere wedstrijdorganisaties daar echt aan moeten gaan beginnen. Want dat is wel zonde dat we dat soms zien dat het niet zo is. En ik heb wat te zeggen. En eigenlijk moet ik mijn voorbeeld niet vergeten. Opa, hij is een hartpatiënt. Hij had nooit moeten stoppen. De beste opa ooit is de beste sport ooit. Daan Roeleveld van Jan Baptist. Hartstikke lekker, Daan. Mooi hè. Dit is genieten, dames. Zo'n grote medaille, je weet wat, zo'n grote. Oké, deze op het podium en zeg dan dat ik de eerste plaats heb en dat de eer altijd naar mij ging. Ja. Dat de eer naar mij ging. Loop je maar naar het podium. Goed zo. En dat is gewoon heel leuk om te zien. Die enthousiasme is gewoon super. Waar hou je dan rekening mee als je training gaat geven? Dat je toch niet te veel moeilijke dingen doet. Je laat ze steeds weer hetzelfde doen en uiteindelijk zie je, we doen dat al voor het tweede jaar, dat ze de oefening eigenlijk zelfstandig kunnen doen. Voor de kinderen iets te doen sporten. Er zijn inderdaad sportverenigingen die niet gespecialiseerd zijn in autisme. En ja, dat is heel moeilijk om een sport voor de juiste die zorg wat ze nodig hebben te vinden. We hebben 5 keer getraind met ze, 2 keer op locatie, dus bij de school zelf. We zijn vorige week hier geweest op de abdij zelf. En we vinden het toch wel spannend, moet ik zeggen. Geweldig om te zien hoe de kinderen genieten, maar ook alle begeleiders. En, weet je, we zijn hier donderdag geweest voor te oefenen. En dan is het een kaal terrein en vandaag is het echt een sportevenement. En het is zo mooi om dit mee te maken en om deze kinderen ook deze kans te bieden. En dan zeggen we dankjewel en dan mogen jullie naar beneden en dan gaan we naar...